Review. What up? Rick van Brouwerij Zuid was zo vriendelijk om een aantal bieren naar mij op te sturen. En een van de bieren die in dat pakket zat, was deze Choco Loco Porter. De eerste uit de special series van 2020. In 2019 zijn ook al diverse specials geweest. Pineapple Beer, een popcorn herfstbok en natuurlijk de befaamde... hun befaamde ice cream stout. Maar vandaag hebben we een porter met invloeden van chocopasta en een pepertje. Ik ben erg nieuwsgierig wat dat met de neus gaat doen. Heel in de verte denk ik dat pepertjes te kunnen bespeuren, maar het chocolade-hazelnoot karakter wat ik dan uit zo'n choco-slash-hazelnootpasta zou vermoeden, dat is voor mij niet heel erg waarneembaar. Wel gewoon van die milde stouttonen wat ik van een porter verwacht. Zelfs zeg ik altijd, een porter is een soort van stout light. Een goede porter doet niet onder voor een stout, als je het mij vraagt. Hier staat ook, the base of this beer is a creamy chocolate porter. We added roasted hazelnut, homemade hazelnut liquor and one of the hottest pepper in the world. Carolina Reaper. I hear you think, this has to be good. Spicy chocolate hazelnut porter, hot, sweet, chocolate, liquor, roasted hazelnut, surprise, in a bottle. Enjoy it after you had a long night, breakfast heaven. Yes, believe us. Dat laatste heb ik dan maar niet gedaan, maar ik ben erg nieuwsgierig. Dus we gaan hem ook gewoon proeven. De Choco Loco Porter van Brouwerij Zuid. Een porter van 11%. Brouwerij Zuid, bedankt. Proost. Oké. Okay. Ik wou zeggen dat het qua smaak een beetje achterbleef. En toen kwam er in één keer die kick van dat pepertje. Want die komt wel even binnen. In basis is het een vrij dunne porter qua smaak, maar toch heeft hij een mondgevoel wat redelijk dik aandoet. Dat lijkt mede door de schuimkraag te komen. Ik moet wel zeggen dat ik met zo'n naam net wat intensere chocoladetonen verwacht had. En wat het ook is met de hoeveelheid peper die erin proeft, zorgt er voor mij voor dat de slokken die hierna komen, wat dat betreft eigenlijk steeds minder waarneembaar zijn. Omdat die peper toch echt wel een penetrante invloed heeft op mijn smaakpapillen in ieder geval. Er zullen ongetwijfeld mensen minder gevoelig voor zijn, maar op mij heeft het zeker een bepaalde invloed. De presentatie is hij redelijk bruinachtig te noemen. Niet gitzwart wat je vaak ziet in zeker stout, maar ook steeds vaker in porters. Toch wel een flinke schuimkraag. Ook als je een flesje walst, voel je die schuimkraag gewoon al oproepen als het ware. Het leuke aan dit glas is, en nou is het voor een porter niet per se relevant, maar het leuke aan dit glas is dat het ook gewoon niet koud aanvoelt. Omdat hij dus die ribbels heeft, zorgt hij ervoor dat het bier veel langer op de uitgeschonken temperatuur blijft dan wanneer je heel de avond zo met het glas zou gaan zitten. Wat je bij een pilsje en bij diverse andere lichtere bieren zeker niet zou moeten doen. Nou, een deel van de smaak zit hier toch zeker wel onderin. Er komt nu wel wat meer een subtiel notig karakter naar boven. Nog steeds niet dat chocolade karakter wat ik zou verwachten. En wat ik natuurlijk ook echt wel aan het zoeken ben. Ik moet zeggen, voor een bier van 11%
vind ik wel dat zijn smaak wat achterblijft. Maar aan de andere kant zit er een bak aan spiciness in, die zeker aanwezig is, zeker net prikkelt, maar niet echt doordringt qua dat hij te veel pijn doet, als het ware. Ik heb bijvoorbeeld ooit de Mayan Mokka Barrel Age van Oldside Ales op. Die kreeg ik gewoon echt niet weg. Dat was gewoon echt te pijnlijk. En wat dat betreft doet deze wel precies wat ik zou verwachten van een bier met een pepertje. Gewoon goed peperig zijn, zonder dat je echt het bier niet wegkrijgt, zeg maar. Je moet er wel van houden. Voor dit bier ga ik het daar ook gewoon bij laten. Rest mij nog de prijs. Hij kost ongeveer evenveel als een potje Nutella. Dus wat dat betreft zit hij daar mooi in het vaarwater van het etiket, als je het mij vraagt. En hij is verkrijgbaar bij Mr. Hop en Bierloot 22. In ieder geval die twee adressen weet ik zeker. De andere zul je even naar moeten checken. Voor nu zou ik zeggen, Aito, Brouwer Zuid, bedankt voor het proeven van dit bier. Jullie bedankt voor het kijken. Hopelijk tot een volgende video. Proost.